Kan ik jou even spreken? Nu? Ook goedemorgen. Zo. Jij gaat nu naar die schouder van je. En je zegt dat ze stopt. Ik dacht dat wij een afspraak hadden met elkaar. Ik was nog helemaal niet uitgepraat, of wel? Ze verkoopt aan minderjarigen. Hoe weet je dat? Nou, het is misschien omdat ik gisteren Wiet met zulke pillen door de kamer zag stuiteren. En ze mij ook een pilletje aanbood via die Amber. Vind je nu nog steeds geen probleem? Een dealer in je club? Hm? Die pillen en weet ik veel wat nog meer verkoopt aan het zusje van Jack? Je hebt je punt gemaakt. En wat ga je eraan doen? Ja, als dit bij Jack komt, zijn we allebei de lul. Dat weet jij ook. Als jij het voor jezelf kunt verantwoorden dat zij verkoopt aan minderjarigen, dan is dat helemaal jouw zaak. Maar ze verkoopt niet aan Wiet. Is dat duidelijk? Duidelijk. Ik wil iets kopen. We zijn gesloten. Oh, jij. Het is beter als je voortaan 's avonds komt, maar goed. Nu je er toch bent, wat kan ik voor je doen? Heb je ecstasy? Nee, uitverkocht. Oh. Heb je dan iets anders? Ja, ik heb wel GHB, maar dat is heel linkspul als je het niet gewend bent. En dan kan ik toch heel weinig nemen? Ja, als je het goed gebruikt, dan kan je er heel relaxed van worden. Hoeveel kost het? Voor jou een tientje. Het is echt heel anders dan een pilletje. Je begint met een kwart, hooguit de helft. Echt niet meer gebruiken. Maar als je te veel gebruikt, kan je hartstikke oud gaan. Komt goed. Veel plezier. Verkoop jij pillen aan Wiet? Mand? Stop daarmee. Ik wil geen gezeik met Jack. Of met George. Geen pillen meer voor Wiet. Of andere minderjarigen. Oké? Oké.